Ja, vorig jaar ben ik begonnen met een nieuwe single van mij, If You Happy Clap Your Hands. En lekker bij het strand, we hadden een mooie clip opgenomen. En allemaal mensen, mooie meiden en iedereen veel plezier met in de handen klappen en alles. Echt een feestje. Ja, en dan dit jaar zat je in de tuin en dacht je van nou, ik heb wat tijd om er een tuinhuisje bij neerzet. Ja, ik zat in de tuin en ik zat er een beetje rond te kijken. En zeker daar en ik een mooi tuinhuisje staan. Ik dacht, die ga ik gebruiken als mijn stamcafé. Dan hoef ik nergens meer naartoe. Dan kan ik lekker thuis in de tuin blijven zitten. Dus daar ben ik erg blij mee. Het draait geweldig. Ja, ik word erg veel gedraaid. Bij jullie op de zender natuurlijk. Naar de landelijke zenders. Nou, ik ga woensdag naar België. Daar ben ik trotsplaat geweest. Daar ben ik nog steeds, deze week nog. Dus elke 3 uur wordt hij gedraaid. Dus iedereen weet nou wel dat ik een bar in de tuin heb. Ik geniet er altijd nog van. Ik ben altijd de spanning die je altijd krijgt van... Gaat het aanslaan, gaat het iets worden? Maar ik vind het ook leuk de voorbereiding naar het liedje toe. De tekst schrijven, het idee. Ik lig 's nachts wakker over ideeën. Ik sta er 's nachts voor op. Als ik een leuk idee heb, schrijf ik het op. Ik denk, nou, dat ga ik gebruiken voor mijn volgende plaat. Ja. Het voorlopen van misschien wel een album in de komende tijd? Nou, dat zijn nog verre toekomstplannen. Maar ik probeer elk jaar toch wel 2 of 3 nieuwe singles uit te brengen. En dan probeer ik echt een leuke single te maken. Ja, dat is wel de bedoeling.